Governo de Holanda faz uma apelação dramática riba rubiano na residencial na Holanda para stop com o distúrbio e protesta violento. Não considerar que a maioria que cometer a destruição ayer não há que meta para protestar, senão mais bem para fazer uso de oportunidade para quebrar coisas, sendo lugar na candela, cometer vandalismo e até saqueo de caia de Den Haag. Assim é parada de trama que era cerca de guarda de polícia de Den Haag ao Mainta. Depois que ayer à noite, protesto da Comissão Marché Pacífico de lá de guarda de polícia, pero que vai fora de mão e depois conduzindo a destruição de caia de vecindário. De politie bezet usa zijn mobiele eenheid maar restablecer orden público back. Nou ja, op dit moment is het redelijk opgeruimd dankzij de fantastische zorgen van de mensen die dat doen voor de gemeente. Maar ja, ik heb met een aantal ondernemers gesproken, ik heb hier met een aantal mensen gesproken. Nou, en iedereen vindt het vreselijk wat hier gebeurd is gisteravond. Door mensen die echt helemaal niets meer met de dood van Mitch Henriques hadden. Ja, hoe kwalificeert u die vernielingen? Nou, dat waren vernielingen. Dat zijn gewoon railschoppers die erop uit waren. Als u de beelden ziet van wat er in de Albert Heijn is gebeurd hier in de buurt, dan zie je gewoon dat zijn gewoon vandalen die een winkel bestormen en plunderen. Nou, echt waar, dat heeft 0,0 meer te maken met de waardig begin van Arubanen die echt wilden tot uitdrukking brengen hun emotie en hun boosheid. Para o burgemeester, mesmo decisão para otorgar permiso para manifestação estava difícil. Em princípio, não estava quer para demonstrar de lá de guarda de polícia sobre nada a suceder. De outro lado, está preferir para lá que ainda não desahogar na mesa e expressar a tristeza e a rabia. Pero nunca imaginar que lo capacina. Nee, dat is een moeilijke afweging geweest, maar de wens was vanuit vele Arubanen en nog een aantal mensen daaromheen, niet de familie overigens, maar om toch een moment van herdenking of ook een demonstratie te hebben. Nogmaals, om hun boosheid en emotie te laten blijken. En ik vond het niet gepast om dan te zeggen dat mag niet hier, maar dat moet maar ergens anders. En daar hebben een aantal railschoppers misbruik van gemaakt. De manifestanten hebben pedido para suspender toda a polícia envolvida em caso de maltrato a que até dia que a investigação está clara. Também ha pedido ao burgemeester tomar seu retiro de imediato. Mientras tanto, a investigação mesmo ribe causa de morte de Mitch Henriques e que se por prova uso desproporcional de força bruta ainda não está claro. Onderzoek loopt. Dat onderzoek moet kritisch, precies. Daar moet men ook zorgvuldig doen. Maar wat ik wel heb gevraagd aan het Openbaar Ministerie en de Rijksrecherche, doe het wel snel. Want ik denk dat iedereen daar baat bij heeft. En ik hoop dat het ook inderdaad binnen niet al te lange tijd we voorlopige conclusies zouden kunnen krijgen. En wat is voor u niet al te lange tijd? Daar ga ik geen uitspraken over doen. Dan zou ik gaan speculeren, dat doe ik niet. En ja, heeft u nou nog aanwijzing dat het misschien vanavond of ergens de komende week nog een keer mis kan gaan? En zo ja, heeft u mogelijk voorzorgsmaatregelen getroffen? De enige verzoek wat ik aan iedereen zou willen doen, hou ermee op. Dit is zo'n ernstige zaak waar heel veel verdriet, maar ook boosheid en emotie bij hebben. Maar hou die emotie alsjeblieft binnen en verniel deze wijk niet verder. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. É remarcável mencionar que o pessoas que estava presente na protesta e que a causa do distúrbio depois não está rubiano e estava inam para Mitch Henriques. O organizador da manifestação a distanciamento de distúrbio mesmo também família de defunto alaga sari para Facebook uma nota a favor de nenhuma manifestação violenta.